paar uur geleden dan uploadde het jeugdjournaal natuurlijk hun studio. Maar het valt echt te beleven hier. Je kan hier letterlijk een aantal... hoe noem je dat, die bord laten zien. Dus zoals 1 is interviews. 2 is zoals de app, of je dat hebt. En 3 is een normale shot. Met deze activeer je de intro. En hier, met deze knop, ga je de camera's verplaatsen. En nu doen ze het niet, of wel? Oké, de camera's doen het nu wel. En om het leuk te maken, je kan hier bijvoorbeeld vragen beantwoorden. En als je dit helemaal vraagt, dan ben je aan het eind. En dan wacht er opeens een... niet echt een prijs, maar meer gewoon een soort van... in ieder geval een uitreiking of zo. In ieder geval dat. Ik zal zeker kijken. Ik zal zeker kijken in de studio. Ik zal sowieso ook de link van deze studio of van de Roblox game in de beschrijving zetten. Dus ga vooral ook nog kijken. Nu bij het jeugdjournaal. Nou ja, de game is van het jeugdjournaal zelf. Maar goed... Ik zal de link in de beschrijving van deze video zetten en veel plezier met het spelen.